Hoi, theater had mij vregen of ik de theatrale kuier in Reduzum maatje wil. Nou, daar hoefde ik net lang over na te denken. Ik ben fan van Reduzum, ik had je mijn oerts een geweldige titel, dus dat wil ik wel dwan. Maar dan ha ik je hulp wel nodig. Allereerst, om dat hele grutte gedicht oer geluk te maatje, sammel je wij zin van mensen oer wat hen gelukkig maakt. Daarom vreeg ik je om in één zin te beschrijven waar als to gelukkig van wist. Dat kan over hele simpele dingen gaan, bijvoorbeeld een vers eiken op een snijde moon of een tuut van die leef. Maar het kan ik meer gaan over bijvoorbeeld je dorp. Over gelukkig worden van het ijsmieten of van op het bankje zitten daar bij de haven en uitzien over het wetter. Ik vreeg je om die zin voor medio juli in een speciale theaterbrievenbus te gooien. Die brievenbus die zet ik daar bij dat mooie plakje bij de haven. Frederik van Dijk is chef brievenbus en die zal het ding af en toe even legen. Een precieze instructie van het project en van hoe je hem bij zijn zin komt, kan je hem vinden op de flyer die ik lees bij Jeroen, bij de snackbar of in de kroeg. Eens wil ik je hem nog volle meer vertellen, maar letter meer. Ik kom zeker bij je weer om te sparren over hoe die kuier er precies uitzien moet. Allereerst dus de zin. Oké, dank u wel. Doeg!